Rustig. Welkom jongens en meisjes uiteraard. Maar weer een nieuwe video. We gaan weer karpen vissen. Dit keer. Jullie zien het. Ik heb een stek voorbereid. Een paar dagen gevoerd. En een klein half uurtje, drie kwartier ging de eerste al. Dat is deze. Pracht van de vis om mee te beginnen. We gaan kijken of we er nog een paar kunnen vangen. En uiteraard weer wat handige tips en tricks voor jullie voor het karpen vissen. Echt een harde fluiting. Aardig spreetje trekken, want het is mijn tweede hengel. Die staat een meter of 40 verderop. Ligt achterin het hoekje. Het was even een sprintje trekken, maar we hebben hem. Prachtig. Jullie hebben in een van de vorige video's kunnen zien hoe ik een onderlijn knoop en wat voor haak ik daarvoor gebruik, waar ik op let. Maar daar wil ik nog een klein stukje aan toevoegen eigenlijk. Je hebt namelijk een beetje twee verschillende soorten haken. Dat is namelijk één met de rechte steel en eentje met een bolle steel. En eigenlijk heel simpel uitgelegd, de haak met de rechte steel is een stuk sterker als de haak met de bolle steel. Dus als ik obstakelvisserij doe, dan pak ik dus de rechte haak. Pak ik obstakelvrije visserij, dus gewoon niks in het water, geen takken, dan zou ik de haak met de bolling pakken, simpelweg omdat die sneller inprikt. Maar nogmaals, moet je kracht en spanning op je lijn zetten, omdat je hem uit de tak moet trekken, kies dan alsjeblieft voor een haak met een rechte steel. Die zijn gewoon een stuk sterker en dan kan je iets meer druk mee zetten. Voor die mensen die net dachten, wie is die beaarde aap? Dat is mijn broertje. Ik denk, laten we ook een paar karpjes vangen. Echt weer een. Uit de verre hoek. Kijken of die nog een beetje kan. Mooie vis, grote winnen erop, lekker hoor. Wie zijn hengel had jij hem? Ja, op jou ook, ja. Die hengel is magnificaat gemaakt. Ja, top. Wat doe je voor je? Ja, laat maar rustig glijden. Ja, dat bedoel ik ook, gewoon leun erin. Nee.
zoals jullie kunnen zien. Alles ligt weer in de achterbak. Toch 4 mooie vissen weten te vangen. Prima resultaat voor hier. En dat was hem weer voor vandaag. Ik zeg allemaal weer bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Later.